En nummer 2 is op komst. Ja, ja. Ja. Oh. Ja. Gefeliciteerd. Ja. Het duurt nog eventjes. Ja, het duurt nog even, ja. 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 Hmm. Groot geworden op knolselderij. Ja. Mooi. Ze zeggen het woord is aan jou. Ja. Nou, ja, ik ga even kijken wat we in welke volgorde het best kunnen doen. Ik had een paar dingetjes voorbereid, maar even een verhaaltje van wat we precies doen, hoe en waarom. Ja. En ik zou zeggen, als er vragen zijn van mijn keuze en de reden, ja. dan als er vragen zijn. Dan lopen we even een rondje, dan lopen we even de loods. We zijn op dit moment aan het wassen, de machines. Ja. Wat wel zo is, we zijn een volle grondbedrijf en we hebben niet alle grond, of eigenlijk vrijwel geen grond om het huis liggen. Dus ik had me eigenlijk voorgenomen, maar ik moet heel even kijken of dat lukt qua tijd, om ook even naar één perceel toe te gaan. Want daar is nou de eerste planting, die zit onder de doek. Ja, wel eigenlijk gerekend om in Spanje uit te nodigen. Ja. Ieder jaar proberen we gewoon de factoren constant te houden en dan kijken als we iets veranderen, hoe we het kunnen verbeteren om dan een stapje verder te komen. Dit jaar hebben we ook bewust gezegd, we breiden er niet in uit. We hebben hetzelfde areaal gedaan dan vorig jaar. We hebben hem verdeeld in 10 verschillende proeven met verschillende plantdata, om daarvan te leren wat de beste plantdata zullen zijn. Duitse teelt, daar beginnen we dit jaar mee. Is voor ons vrij dichtbij, eigenlijk is het heel vlak bij de grens. Daar waren we sowieso een beetje naar aan het kijken, omdat het hier steeds moeilijker wordt om goede grond te vinden. Je moet een bepaalde vruchtwisseling moet je aanhouden. En het beste is eigenlijk om steeds verse groenten te zoeken. Maar je moet ook nog opletten welke gewassen daar wel hebben gestaan. Want het zijn allemaal families natuurlijk. Ja. Ja, is er wel eens een actie knolselderij? Ja. Dus bijvoorbeeld Jan Linders, daar zijn we mee begonnen als regionale supermarkt. Daar leven we al 3-4 jaar aan. En op een gegeven moment zeggen zij van, we willen graag een actie doen. Dan leggen wij een aangepaste prijs daar neer. Dus dan leveren wij hem goedkoop. Kunnen zij met de prijs zakken. Het eerste jaar hebben we bijvoorbeeld zelf op eigen initiatief gewoon foldertjes gedrukt. En het was, en dan kan ik me wat meer daarop richten. Ja. Want dit is op dit moment het belangrijkste. Je moet dit verhaal in orde hebben. Ja. En dan komt dat. Maar het heeft geen enkele zin iets te produceren als je het niet goed verkoopt. Van de andere kant werkt het alleen maar goed als dit in orde is. Wat ik wel leuk vind om mee af te ronden. Ik had heel graag jullie een paar dingetjes voorgezet. Dat zijn een paar kleine hapjes op basis van knolselderij. Ja. Waar we een beetje mee aan het experimenteren zijn. Samen met Shelta, ik weet niet of het bekend is hier. Jan Klerke. Jan Klerke, die zit hier 300 meter verderop. En de kok daar, Roel Welles, dat is een oud klasgenootje van mij. En die heeft heel veel goede ideeën. En hebben samen wat dingen geprobeerd. En daar willen we graag mee verder. Dus daar sluiten we mee af. Ja, een ander voorbeeld is eigenlijk dat wij eigenlijk versnipperd afval uit de kas op het land rijden. En dat zijn stengeltjes van tomaten en komkommerplanten. Er zit ook heel veel voeding in. Dat is 80% water. Voor ons is dat goed. Afval. We hebben heel veel afval. De worteltjes, de zand, het blad. Eigenlijk zou je daar compost van moeten maken. Okay. Zo. Knolselder. Het lijkt wel brood. Ja, knolselder. Geweldig. Ja. Knolseldersoep. En zo hebben we wat bij Shelter samen met Jan Klerk en Roel wat ideetjes. Want Roel die duikt de keuken en die komt eruit met ideeën. En dan zeg je bijvoorbeeld van, dit is wat moeilijker zo'n concept. Maar bijvoorbeeld die frietjes en deze, dat zijn twee ideeën die we heel graag eruit pikken om daar verder iets mee te doen.